Uw mama kan zelfs kei mooie vlechten maken. Alleen dotjes maken. En nog iets. Ik hou van jou. Ik hou van jou. En voor Lise, zij kan goed dissen. Lise, jij kunt goed dissen. Lise, jij kunt goed dissen. En altijd als ik, ja. En, wacht even. En nog iets, Lise. Lise, jij kunt goed dissen. En jij kunt echt goed. Jij bent echt heel lief. En hoe dat sommige mensen jou precies begrijpen niet. Jij bent een kei tof meisje dat ze u maar kennen. En nu ga ik over Britney beginnen. Britney, zij kan ook heel goed dissen. En zij is ook wel grappig. En ze kan heel goed voetballen. Als jullie haar in het team hebben, jullie gaan heel trots op haar zijn. En ik zeg het maar voor de zekerheid. Britney, met haar wil je geen ruzie hebben. Als zij boos wordt en ze slaagt je, ai. En nu ga ik over Lion beginnen. Hij is ook grappig. Hij kan ook goed voetballen en hij kan ook goed dissen. En hij is ook tof. En altijd, hij lacht veel. Allee, altijd is hij zo lief. En met Lion, hij maakt niet veel ruzie. En nu ga ik beginnen over Gio. Gio kan hetzelfde goed dissen. Hij is wel cool. Hij is ook heel lief. En mijn bijnaam is Milka door iedereen. Milka de koe. Maar ik weet dat dat niet echt is. Ik weet dat die dat ook maar voor dissen doen. Hè? Maar ik hou echt waar van jullie allemaal. Er zijn nog meer, maar I love you. Dag. Dag.